Ik ben Pascal en ik werk bij de gastenservice in Toverland. Ik ben bij Toverland gaan werken omdat het voor mij makkelijk te combineren is naast mijn studie. Mede omdat je daarbij zelf je eigen planning in kunt vullen. En het is voor mij redelijk dichtbij. Dus dat is voor mij een ideale opstart. Mijn werk is zeer veelzijdig bij Toverland. Ik heb drie posities bij de gastenservice. En dat is bij de kassa, de entrypoort of als gastenservice medewerker. Je begint de dag 's morgens om de gasten een mooie dag te wensen. Je verkoopt ze een kaartje. Op het einde van de dag komen ze vaak weer terug. En dan kopen ze een parkeerkaartje bij je. En dan is het heel leuk om toch weer die gast te zien. En vaak ook nog even een korte gesprek te hebben hoe de dag was. Het allerbelangrijkste is natuurlijk om de gast met een fijn gevoel naar binnen te begeleiden. Daarnaast zorgen we natuurlijk dat we eventuele problemen oplossen. Kaartenverkoop, entreecontrole. Eigenlijk dat zijn wel de hoofdwerkzaamheden bij de gastenservice. Iedere dag is wat anders. Dus op het moment dat je zelf daar met een lach staat en er zelf plezier in hebt, dan verkoop je jouw lach ook als het ware aan de gast. En op het moment dat zij met een tevreden gevoel naar binnen te gaan, dan begint hun dag natuurlijk al een stuk leuker. De mensen zouden bij Toverland moeten komen werken voornamelijk voor de veelzijdigheid in het gastencontact. Het is telkens weer een unieke ervaring van 's morgens vroeg tot 's avonds laat.